Dat is een oude schilderij die ik gehoord heb van mijn ouders. Dus we gehoord hadden van mijn opa in de Torpelstraat, boer me herinneren als kind tot zo'n de moer, dat is in de midden jaren 50 geweest ergens. En hij zag altijd mijn opa van, dit is een oud schilderij, dus dat is al een hele tijd. Ik denk dat het wel 1900 is of vroeger. Ze is niet gesigneerd, dus het is lastig te weten te komen van wie ze is. Die lees heeft met een paar natuurlijk toren gemaakt. Ze is me gevallen, ze heeft gechandeleerd. Ik kan alleen wijn mee gebeuren natuurlijk. En met een paar zeg altijd, ze is geschilderd door boven van Fons Olderdussen. Nou, dat kan zo zijn. Daar hebben we geen bewijzen van. Maar het blijft altijd een mysterie wie die schilderij gemaakt heeft. Het is ergens langs de Maas, ik denk richting Maarland. En ik heb ze aan de moer hangen. En we houden ze maar hier. Toch, het blijft een mysterie. Wees de geschilderd heeft.